Max was ook aanwezig, toch? Ja, Nee, dat was echt, maar ik kreeg ook allemaal in tranen op die wc en ik heb een half feestje tijd gemist. Toen stond ik in de weg. Oh, nee, waarom? Ja, deadline. Hi everyone. Hello everyone. Hello everyone. Today I'm gonna talk to you about my thesis proposal. Hi everyone. Today I'm going to talk to you about my thesis proposal. En? Ja, ik blijf het vreselijk vinden, maar het was prima. Nou, gelukkig. Weet je bent er vanaf. Precies. Koffie? Lekker.